Hallo iedereen en welkom bij Vlogmasdag 10. Het is al avond, dus 5 uur. Trouwens, iemand reageerde in de vlog. Pa, Niels rookt onder de dampkap. Dan stinkt uw heel huis toch? Maar ten eerste, Niels rookt niet. Maar Niels vaped. Dus wat is dat? Waterdamp? Of zo, ja. Zoiets? Damp wat eruit dat komt? Dat stinkt echt niet. Dat ruikt tegen en, dat het en dat ruikt naar snoepjes. Dus heel het huis ruikt naar snoepjes. En ja, die doet dat onder de dampkap. Omdat dat ja, geen sigaret is. Dus dat maakt dat eigenlijk echt niet uit. Dat is gewoon zoals ja, waterdamp of zo is dat. En ik maak dat in mijn eigen huis. Ja, ook al. Ah. Dus ons huis is al rookte hem onder de dampkap. Nee, want onze huisbaas wil wel geen rokers in huis. Dus. Maar dus hij rookt niet, maar hij vaped en dat ruikt echt naar snoep. Echt nu, heel lekker. Om precies te zijn naar acai berry. Naar acai. Acai berry. Acai. Ja. Pomegranate. Ja, dus trouwens nog iets. Ik had gezegd dat dit flesje 5 dagen ging meegaan. En ja. We zijn nu al 8. Dag 7? 8. Dag 8. Nee, gisteren was een week. Ah ja, dus dag 8. En hij heeft nog altijd, ik weet niet als je het goed ziet. Ja. Maar hij heeft toch nog altijd 1/4, denk ik. Ja. Nou ah ja, maar het was tot hier. Tot hier. Ja. Dus nu tot hier. Oh, nog meer. Zo, nog 1/3. Nog 1/3. Dus, chapeau. Ik dacht dus dat hem veel meer vaped. Maar dat is eigenlijk totaal niet. I was wrong, hè. En het is ook Sinterklaas vandaag. Ik weet niet of ik dat al heb gezegd. En de Sint is hier een zak komen afleveren. Ik dacht... ik heb er al in gekeken, maar ik dacht ik ga unboxen met jullie. De Sint is trouwens bij mijn mama en papa geweest. En corona, dus die heeft een adventkalender gebracht en 2 zakjes met chocolademannetjes. Oh, even. Die adventkalender, is dat om de beurt? Nee. Waarom niet? Wilt je dat om de beurt doen? Maar de Sint is daar voor mij geweest, hè? Ja, en voor mij ook. Ja, die moet maar bij u, mama en papa komen, de Sint. Maar ik ben een braver kind dan jij, hè? Echt niet, dus, hè? Ik stel voor dat jij 1 pakt. Ja, maar het is de 6e, dus we mogen er sowieso al 6 eten. Ah, dan eet ik 1, 2, 3 en 4 en jij 5 en 6. Nee, zo werkt het niet. Dat is wel mooi van Milka. En 2 mannetjes. Deze is trouwens echt super lekker. Ik denk dat ze die in de Spar halen. Maar als je deze nog niet hebt geproefd, moet je dat echt eens doen. Dat is zo. Ja, wat is dat? Karamel, hè? Ja. Staat dat er eigenlijk op? Nee. Ah jawel, karamel d'or. Of doré. Doré. Die is echt zo goed. Dan hebben we een Frans brood. Papa had dat erin gestoken, dacht ik. Dan hebben we monies. Maar dat is voor iets anders. En dit, een pot. En daar kun je dus koriander in planten. Dat is kei mooi trouwens, met zo'n kurk. En erin zit alles om koriander te planten. Dat is super leuk en ik ben echt grote korianderfan. Dan hebben we nougat, eet ik ook echt super graag. Sokken. Dan heeft ons Thalie, zoals Niels mij noemt. Weer lekker warme voetjes. Dan hebben we letterkoekjes. En een kleine panettone, dat is zo'n Italiaans ja, cake/broodgebakje. Dat is super lekker. En dan hebben we 4 mandarijntjes. En dan allemaal los snoep in deze zak. Ook nog Jungle Speed, want ik had gevraagd aan Anaïs als ze dat kwamen afzetten. Als ze mijn Jungle Speed er ook in deden, want dat was nog daar. Plus, mama had nog wat gouden ornaments voor in de kerstboom.
Dus ik zei, steek ze er maar in, breng ze maar. En dan hebben we echt allemaal snoep. Ik weet niet of het snoep. Maar zo van die, ja, wat was dat, kindersurprise, manneke en KitKat mannetjes. En van deze eikes, kinderbenokjes. Ja, heel veel chocolade. Woehoe! Woehoe! Vooral Niels is daar blij mee, want ik ben niet zo'n snoeper. Vroeger eigenlijk, de enige keer als ik snoepte was als ik bij mijn mama en papa thuis was. Omdat die snoepkast altijd vol lag en in mijn eigen huis had ik dat nooit. Nu hebben we soms wel chocola, vooral voor Niels. Maar ik ga er ook wel een beetje van eten, maar niet zoveel. En wat er ook nog in zat, soep van papa. Dat is niet van de spar, maar papa heeft die gemaakt en in zo'n pot gestoken. Dus yummy! En wat zeggen we dan tegen Sinterklaas? Dank u Sinterklaas. Dank u Sinterklaas. En Zwarte Piet. Niels is echt een goede moed. Ik denk dat hem heel graag wil gaan gamen. Ja, ik zei weg, hè. Dag. En hij had nog een vraag trouwens ook voor de vlog, hè. Ja. Voor de vrienden van de vlog, de vriendjes van de meisjes van de vlog, die eventueel FIFA spelen. Wat moest ik daar aan vragen? Ultimate Team, hè. Wat? De Ultimate Team. Is dat anders? Anders, ja. Oké, okay, dus voor de vriendjes van de vlog, kijkertjes, die Ultimate Team spelen. Ja, wat? Moet je iemand finishen of zoiets? Moet ik Player of the Month, Joao Felix, completen of niet? Oké, okay, spannend. Deze, Joao Felix! Deze vlog loopt wel 4 dagen, denk ik, achter, dus. Nee, dan heb je al lang zelf gedaan, waarschijnlijk. Ja, voilà. Ik heb geen geduld. Maar dus moet hem dat doen, ja of nee? Let us know, hè. Spannend, zeg. Felix, Chablier. Hoe noemt hij? Chablier. Chablier? Nee. Hoe dan? Joao. Joao. Ah, Joao. Oké. Okay. Felix Joao. J-O-A-O. Joao. Ah, ja, oké. Okay. In het Portugees. Ah, Joao. Felix Joao. Ik kan geen Portugees, maar... Joao Felix. Oké. Okay. Dus bij deze, hè. En ik ga... opruimen. Op eten, nee hoor. Oh. Ik heb nu geen honger. Nou, en we gaan zelfs nog eten. Dus, allee gaan. Ik bedoel, ik ga eten maken. Allee, go and play. Play your game, baby. Geros. Play. Play your game, hè? Dag. Ik ga de snoepkast ook nog maar eens herinschikken, want ik weet anders niet hoe we dat allemaal gaan doen. Dus ik ga die even leegmaken, opruimen en opnieuw inladen. I guess I really don't know what Christmas is all about. Ik heb alles weggeruimd. Ik heb me ondertussen ook even omgekleed, omdat ik had zwart aan. En ik heb na de machine zwarte was opgezet. Dus dan komen we er nog bij. En nu ga ik het afwasmachine leegmaken en was plooien. Want dat moet ook gebeuren. Hip hip, hooray! Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? I can tell you what Christmas is all about. That's not roasting. Well, als de klusjes zijn weer gedaan. En my boyfriend is playing FIFA. Lukt dat, babe? Yes. Ja? Goed dan. Goed dan, nee. Jack Frost nipping at your nose. Voilà, kaarsjes aan. En nu gaan we chillen. De rest van de dag hebben we gewerkt. Ik heb vlogs gemonteerd, ik heb het huis gepoetst. En Niels was boompjes gaan snoeien, denk ik, bij zijn papa. Dus dat heeft hij gedaan. Dus ja, die is een beetje moe van dat boompjes snoeien. En ik, ja, poetsen. Maar ja, ça va. Poetsen is altijd ook wel gewoon... ik vind dat leuk om te doen.
Er zijn velen die dat niet leuk vinden. Maar ik vind dat zo satisfying als alles daarna zo mooi clean is. En oh, ik hou er echt van een vers gepoetst huis. Dus nu gaan we chillen. Het is 5:40. Ik ga me in de zetel zetten. Ik ga een paar vlogs kijken. Vlogmessen. Ik kijk heel graag Delaney, Childs en Clayton. Die zijn zo tof. En Hunter en Julia Havens kijk ik. En dan, welke vlogs volg ik nog? Sierra vlogs. Dus Sierra Furtado, denk ik dat die noemt. En vele vragen altijd aan mij, kijk je niet de vlogs van Celine? En Celine en ik, we zien elkaar echt elke dag. We zijn altijd up-to-date. We sturen elkaar video's. Allee, zoals vandaag ook stuurt ze dan een video van Noah met de Sint en zo. Dus ik heb altijd alles al gezien. Ook, allee, ik krijg altijd alles al voor aan de vlogs. Dus ik weet altijd alles al. Dus daarom kijk ik meestal de vlogs niet. Als ik de vlogs kijk, is dat omdat ik dan weet dat er iets in gaat komen wat ik nog niet heb gezien. Dus ja, ik kijk dat soms, maar het is niet dat ik hun dagelijkse vlogs volg. Omdat ik hoor alle verhalen, ik weet alles. Dus ik hoef dat niet ook nog eens te zien als ik het al gezien heb of al weet. Dus daarbij is die vraag ook opgelost. Nu gaan we chillen. We hebben trouwens echt al veel pakjes onder de boom liggen. Hier liggen er een deel, maar die ziet je niet uit. En dan hier liggen er nog. En ik heb er ook best nog wel wat om in te pakken. Maar ik vind dit al zo... ik vind al dat hier zoveel staat. Dus ik ga die andere nog niet inpakken en laten, denk ik. Want anders ligt het echt zo vol onder de boom. En ik vind dat nu al daar zo'n hele hoop pakjes. Dus ja, natuurlijk kerst is dit jaar heel anders. Maar voor die maatregelen besloten zijn, hadden wij allemaal al naampjes getrokken of lotjes getrokken in zowel mijn familie als Niels zijn familie. Dus wij hadden al die pakjes gekocht. Nu ligt dat hier. Ik weet niet hoe we dat gaan doen. Misschien gewoon voor de deur zetten, zoals vandaag bij Sinterklaas. Dat mama en papa dat voor de deur komen zetten. Wat we dat zo gaan doen. Ik heb geen flauw idee. Maar we hebben alleszins veel pakjes bij papa en mama. Is er misschien nog wel een optie dat we kunnen vieren buiten met vier? Aangezien dat papa daar wel vuurtjes en zo heeft. Maar ik weet het niet. Ik ben ook benieuwd. Wat gaan jullie doen trouwens? Let me know. Ik ben wel benieuwd wat iedereen gaat doen. Ik denk echt dat het zo verdeeld is en dat heel veel mensen zich er niet aan gaan houden en heel veel mensen wel. En ik snap beide kanten, want het is kerst en je wilt natuurlijk bij je familie zijn. Maar ik snap ook dat we uit dit corona shit gedoe moeten komen. Dus het is echt heel dubbel. Ik weet het niet. Ik ben benieuwd wat jullie erover denken en hoe jullie erover denken. Many times, many ways, Merry Christmas to you. Ondertussen 7:10 and we're gonna make some food. We hadden nog van HelloFresh kapsalon, denk ik. Maar we gaan de patatjes niet maken. We gaan gewoon het vlees doen en dat tussen die Franse broden doen die mijn papa heeft gegeven. Met salade en all that good stuff, hè? Let's go. Hey Google, speel muziek op Spotify. Goed, hier is Spotify. Thanks! Chestnuts roasting. Jack Frost. Meer gezag hebben gecreëerd. Wat? Dat je meer gezag hebt gekregen misschien. Ik zeg net dat onze Google Chromecast echt veel meer luistert naar mij. En volgens mij is dat gewoon met een update of zo. Ik weet dat niet. Aangepast. Die luistert echt zo goed. En onze broodjes zijn klaar. Ik heb een klein stukje brood omdat ik ook een kommetje soep ga eten. Niels een groot broodje. En hoe is het?
Lekker. Lekker? Ja? Ondertussen heb ik me gedoucht. En heb ik thee, zit in de zetel. Daar ligt Nielsen. Lekker lang uit. Met zijn koude voeten onder mij. Of tegen mij. En we zijn Down the Road aan het kijken. Woehoe, Down the Road. Nieuw seizoen. Aflevering 3 is dat, denk ik. We love it, hè. Goeie ze. Ja, dat is echt tof. En die mensen met syndroom van Down zijn echt zo oprecht. En zo gelukkig ook. Altijd. Dat is zo fijn om te zien. Behalve Helene. Helene zegt soms een beetje, maar Helene. She's cute, hè, maar Helene wil soms niet meedoen. Oké, we gaan nu dat programma afkijken en dan denk ik weet niet wat we dan gaan zien, maar alles is bijna bedtijd ook. Dus ik ga hier de vlog afsluiten, hopelijk vonden jullie het leuk. Doe zeker thumbs up! Laat ook een leuke comment na en wij zien jullie snel weer. Woep, woep! Alle gezien, snel weer. Goed. Wow, oh ja, chic man. Snel weer.